Sommige oud-klasgenoten hebben elkaar decennia lang al niet gezien. Anderen wonen vlak bij elkaar om de hoek. Het levendeel ontmoette elkaar tijdens de reunie van klas 5 van de Henseniusschool uit het schooljaar 1956-1957. En daar ging best wat voorbereiding aan vooraf. Nou, we zijn 1,5 jaar geleden zijn we begonnen. Maar 2 van de 4 leden van het organisatiecomité die wonen hier niet in de buurt. Dus die komen niet elke dag hier. We zijn een aantal keer bij elkaar gekomen en hebben ons plan steeds concreter gemaakt. Dat is het resultaat dat er nou zoveel mensen hier aanwezig zijn, waar we heel trots op zijn. Na zo'n lange periode elkaar weer eens te zien, voldoet dit aan de verwachtingen? Ja, absoluut. We hebben elkaar 61 jaar niet gezien. En dan verwacht je niet dat je van een klas met 50 leerlingen uiteindelijk toch 25 leerlingen hier aan tafel krijgt. Zeker als je rekening houdt met al die mensen die al gestorven zijn. Van de 50 zijn dat er al 11. Er zijn er een paar zieken. Er zijn er een aantal mensen die met vakantie zijn of die bezigheden elders hebben. En er zijn er toch 25 mensen hier aanwezig, 25 knapen hier aanwezig. Vinden we hartstikke leuk. Er is ook een mystery guest hier aanwezig. Kun je daar iets over zeggen? Ja. Nou, de mystery guest die bleek niet zo heel mystery te zijn. Want die was vroeger kleuterjuf. En ze heeft een aantal jongens die met mij op de lagere school gezeten hebben, ook in haar kleuterklas gehad. En de mystery guest, dat was Jacqueline van den Heuvel. Zij is de vrouw van onze meester Tenk van den Heuvel. Die helaas nu al enige tijd overleden is. Maar die bij 2,5 jaar lang op de lagere school onze meester is geweest. En we vonden het heel passend dat zij hierbij aanwezig was. Jacques, ik zag je straks lopen met een bel. Is dat iets bijzonders? Ja, dat is heel historisch bijzonders. Want toen de Henseniusschool werd opgeheven, dat moet ongeveer in 57, dat weet ik niet meer, maar toen de school werd opgeheven, was onze meester intussen hoofd van de school geworden. En die heeft toen of die originele school wel mee naar huis genomen of gekregen, dat wil ik liever niet weten, welke van de twee geldt. Maar die bel hebben we nu dus weer gebruikt om orde in de klas hier in dit lokaal te krijgen. En ik moet zeggen, het werkt nog steeds. Het is voor Jacqueline ook een heel bijzondere dag. Ze had nooit verwacht hierbij aanwezig te zijn. Waarom is ze als niet-klasgenote er toch bij? Omdat ik dus, mijn man die heeft jaren aan de Henseniusschool gestaan en die heeft die jongens in de klas gehad. 49 toen der tijd. En nou zijn er ook nog een paar jongens bij dus die ik vroeger op de kleuterschool gehad heb. Dus dat is ook nog heel bijzonder eigenlijk. Ja. En wat zijn uw herinneringen aan die tijd? Alleen maar hele positieve herinneringen. Echt, ik heb een geweldige tijd gehad. En het was natuurlijk bij ons Teng in het onderwijs en ik in het onderwijs. Dan was het eigenlijk toch wel heel veel praten over de kinderen en over de school en wat er gebeurde. Dus dat was, onze kinderen zeiden wel eens, mam, pap, kun je nergens anders over praten als we aan tafel zaten. Dus ja, maar dat was wel altijd heel erg fijn. Ik heb een geweldige baan gehad en mijn man heeft precies hetzelfde gezegd altijd. Die zegt, ik had niet beter kunnen kiezen. Dus ja, helemaal tof. Heb je nou ook na 61 jaar geloof ik ongeveer direct mensen herkend? We hebben een foto op een bepaald moment gekregen via Jacqueline van den Heuvel, de kleuterjuf zeg maar. En die foto zien we gaan bekijken of we er mensen konden herkennen. En het waren er toch meer van de 50, ik denk een stuk of 10, 15, die ik herkende. En de rest, ik zou niet weten dat die weer op school gezeten hebben. Maar nu ik ze zie, ken ik een heleboel mensen weer terug. Alleen dan zie ik de gezichten wel, maar weet ik niet welke naam erbij hoort. Wie is dat nou? Dus dan hebben we die badjes natuurlijk. Hè. Werd er in die tijd ook gepest op school? Ja, er werd wel gepest, maar dat was niet zo kwaadaardig als tegenwoordig het geval is. Er waren er wel een paar in de klas die werden gepest, ik heb ook wel eens gepest. Maar dat was een dag of een paar dagen en verder eigenlijk niet. Minder dan tegenwoordig is mijn idee. Na de koffie en de vlaai was het tijd voor een groepsfoto bij de oude Henseniusschool. Hierop volgend vond onder begeleiding van 2 Venraadse gidsen een rondleiding door het centrum plaats. Wat erin zaten, maar het ging vooral om de klanten natuurlijk. Ja.